Julia, gij hoort tot mij, gij hoort in mijn leven. Oh Romeo, herhaal het eens, is leuk voor Facebook. Oké. Oh Julia, gij zijt de USB-stick van mijn computer. Oh! Hey, volgens mij ben ik vermeld op Twitter. Lees eens voor, Romeo, van me. Er staat, apenstaartje, Julia YOLO is veel knapper dan Romeo Zwak. XXX William Shake. Oh, dat is toch een schat, hè? Thuis, er staat er nog eentje. Er staat van Zween College Be Like. Er staat, klaar voor weer een geweldige act van de Ponteavond 2014. Geef een groot applaus voor de Silver Pearls. Applaus! Isolated from the outside, clouds have taken all the light. I have no control, it seems my thoughts wander all of the time when I try to live life without you. Birds falling down the rooftops, out of the sky like raindrops. No air, no pride. If being myself is what I do wrong, then I would rather not be right. Hopes turned in